wist ik even net wat ik zeg. Er woont een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Een nijhoes. Wist nog dat Beboeloe juist de bezite kregen van Hedze de haze en die wie al heel een tolle stuwen. Help! Zijn hoes, Help! Ik moet hulp hebben! of liever het hoes van Klaske en hem en alle knieën bij hen, wie plots smitten door een grote graafmachine. En nou hieren ze neert meer. Alles is vlot. Maar Beboeloe zal haar helpen. En dat mat ik wel, want oors moet de Klaske en Hedzer bij hem in een huis weien. Miauw, krijg. En dat is net zo best. Met al die best. Beboeloe rent gauw naar Omke Willem. Hoi, Omke. Hé, ben je boer, jongen? Wat brengt hij hier? Vreeg het Omke Willem. En Beboeloe vertelt het hele verhaal. Oké, maar dan zal ik Hedder gauw helpen, hè? Ja, ik ga nog een al hout liggen. En ik weet ik wel een mooi plakje voor het naaienhoes. Ze rennen erheen. Nou, hé, wat zei je ervan, jongen? Is dit mooi of net? Ze steen tussen twee duinen bij Omke Willem achterhoes. Oh, prachtig, Omke. Ik zal het je Hedder zeggen. Dat, even later binnen Hedzer en Omke Willem al hut aan het werk. Ja, zei jongen, ik zal je even wat gaten graven en dan kist u daar omheen werken, hè? Ja. Ja, Willem, dat is goed. Ik zal eerst de planken op maat zeggen. En als de morgen al stenen en het dak te plak zit, binnen Klaske en Wieke aan het verven om het al even mooi te maken. Wat denkst? Als ik het nou eerst wit maakje, dan kist er wel wat mooie bloemkes op verven. Is net zo? Ja, Klaske. Leuk werk nou. Op een morgen verven. Soms maar dus nooit. Dan is alles klaar. En mas nou Recien. Is het net prachtig? Kom maar, jongens. We gaan prachtig naar huis. Rim maar efter meer boel. Doe maar. Zei het Klasketje in de bijen. Miauw, mooi zo. Dit is het hier. En vanzelf ik voor elk het allerbeste. Miauw. En voorast lekker sliepen.